Hallo kijkers van Shine Sprite, we hebben een gloednieuwe aflevering van Pokémon Scarlet and Violet Cage Lock met Nandoing! Lekkering! Zeer lekkering! Het is weer tijd om drie nieuwe Pokémonnen te vangen. En dan kunnen we weer mooi gaan surprise traden. Oeh, ik zit helemaal te zoeken naar quickballs die ik niet heb, Nandoing. Oeh, dat probleem heb ik ook. Dus ik ben voor de Great Ball gegaan en ik zit gewoon... Because you like Great Balls. I like them Great Balls. We hebben allebei een Iglybuff gevangen, wij zijn Soul Linked. Lekkering. Vorige aflevering heb ik de lead gepakt. Ja, niet te geloven. Zoals Mark Evans zou zeggen... Het is niet normaal meer. Dit is niet normaal meer. We mogen nog steeds niet boven de level 35. Ja. Dus het wordt tijd dat we een gym gaan doen. Nou ja, eigenlijk wel, ja. Alleen zat ik daar niet echt op te wachten, maar... Omdat jij niet de watergym wil doen. Misschien. Nee, ik had het hem al verteld, dus ja. Ja, kind of fucked up, maar ja, wat moet, dat moet, hè. Dus, precies. En misschien krijg ik nog een goede Pokémon uit de trade, wat ik wel kan gebruiken tijdens de gym. Hoe lekker zou dat zijn? Dat zou zeker lekkering zijn. Ik hoop eigenlijk op een electric type, want dan heb ik iets wat zeg maar door alle Pokémon's heen kan. Want als ik een grass type heb, dan moet ik zo meteen tegen Crab Bombinable met zijn ice hammer of wat dan ook. Maar dat is toch geen water-Pokémon? Ja, maar ik ben een grass-Pokémoning. En dan moet ik tegen een Pokémoning met een ijs-move. Ja, maar een Crabominable, waarom heeft een water-gym een Crabominable? Want het is niet eens een water-Pokémon. Omdat ze vieze cheaters zijn. Het lijkt je wel zo'n Paddying. Arme Paddying, die wordt altijd erin gezet. Maar he do be a cheater boy. Hij is wel, ja... Maar hij is ook van de pesterijing. Ja, hij zegt altijd dat hij wordt gepesterijd. Ja, hij is van die pesterijing. Oké, let's do this. Oh ja, challenge hard to find Pokémon soon. We kunnen Terra Raids voor de dinges doen. I know. Lekkering. Even kijken, surprise trading. Dan gaan we kijken wat voor troepen we hiervoor krijgen. Ik krijg in ieder geval iets van een Aziatisch land. Jij bent trophies aan het hunten, heb ik begrepen. Oeh, een Eevee. Wacht, ik ga ja, ik ben nu bezig met GTA, want ik ben de lul. Want ze gaan een functie of zo gaan ze uitzetten in GTA, waarbij je zelf filmpjes kon maken. Dus nu moet je dan meer dan de helft van de story of de campaign van GTA 5 hebben gedaan. Nou, welke campaign heb ik nooit in de, of van de PlayStation 4 versie gedaan? Oh, ik krijg een fake shiny Dusclops. Maar nooit de GTA campaign afgemaakt of gedaan? Ja, van de PlayStation, wel van de PS3 versie. Die heb ik wel gedaan. Ah, oh, fuck, hij heeft hem ook nog een ding eens gegeven. Een Reaper Claw. Ik werk niet. Shit. Nou, nu moet ik door fucking die bot moet ik een shiny Dusknor weggeven. Ja, continue. Zeker level 100. Oh, hij is wel level 37. Mm-hmm. Nou, je mag mocht hem sowieso niet gebruiken, maar... Nee. Is het niet gewoon een echte dan? Nee, want kijk even naar die naam. Ja. I do not believe. Hij heeft een Torkoal. Torkoaling. En een Eevee. De Eevee mag ik in ieder geval houden. Oh, dat is wel nice. De Torkoal niet. Maar heb je een Torkoal nodig? Nee, niet echt. Het is wel een leuke Pokémon, maar ik heb al vuur Pokémon, twee zelfs, in mijn team. Ja, ik denk dat je wel genoeg vuur Pokémon hebt. Ik denk ook genoeg wel water types. Ja. Yeah. Speaking of water types, maar ik denk dat deze... Ja, ik denk wel dat deze overleveld is. Big Fishy 2, let's go. Biggie Small is zijn bijnaam. Oh my. Oeh, een
Olifant Boy, denk ik. Ik weet het ook niet. Level Copa 85. Een Copa Raja. Nou. Een Copa Raja. Een Copa Raja. Bide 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 ba. Nou, ik ga de vraag stellen die Perry ook al had gesteld. Nou. Ben jij van de carnaval? Nee, ik ben geen loser boy. Zo. Alleen, ik werk natuurlijk wel in het carnavalshoofdstad, hè. Ja. En dat is super kut. Heb je al mensen in kostuums gehad in de winkel? Nee, hoe heet het? In Den Bosch doen ze niet aan kostuums. Dan doen ze allemaal, hebben ze zo'n pakje aan met van die badges erop geplakt, zeg maar. En een rood-geel-witte sjaal. Ja, als je verkleed bent, zeg maar, dan kom je ook nergens binnen in Den Bosch. Oh! Ja, mijn broertje die was van het weekend, dus... mijn eerste is Turtwig. Nice! Dat is dat wel een vette Pokémon. En dat is ook goed voor de volgende gym. Ja, dat is wel fijn. Ja. Ik moet hem alleen geen Torterra maken. Oh ja, dat kan ook niet. Nee. Dan ga ik over de level cap heen. Oké, maar mijn broertje die was van het weekend dus als Teletubby naar Eindhoven gegaan. Ja, Eindhoven kan wel. Oeh. Ja, hij was niet de enige die ging drinken dat weekend. ik ben alleen niet voor carnaval weg geweest. Ik ging naar Amsterdam. Ik weet niet of je het had gezien op Insta. Ik wist wel dat je met vrienden dat ging doen, want je kon zaterdag niet opnemen. Hé, hey, Shiny Charmander. Ja, dit is weer zo'n pot waarschijnlijk. 100%. Ja, ja hoor, en het is, nou, het is niet dezelfde als net, maar het is weer een andere pot. Smoliv, dat is wel een grass type. Ja, maar die ga ik niet gebruiken. Nee, je hebt al betere. Je hebt je boy Jumpluff met was het 3-5 dat hij had? Ja, toch? Yep. Juist. De Smoliv zal ik wel mogen houden, denk jij. Ja. Yep. Ja. Nog één trade. Tenminste, nog één Pokémon die ooit een keer getraind moet worden. Oh, een Trevenant. Trevenant. Die is sowieso te hoog. Ja. Of hij is gebreed en meteen geëvolved. Dat kan ook. Nou. Dat kan. Het kan een level 1 zijn, hè, want hij is een trade evo. Ja, dat wel. Maar ik denk... En een goede... Oh, nice. Maar dat is een goede Pokémon voor zometeen. Ja, ik vind het niet verkeerd. Ja. Dan heb ik eindelijk weer wat grass types, want ik had 0 grass types. Oeh, een Wingull. Hé, dat was een van mijn eerste. Precies. Toen ging hij dood. Een WC Aint. WC Aint, let's go. I love WC Aint. Maar het was wel weer lekker om even ertussenuit te gaan. Even in Amsterdam een biertje te doen. Wingull is level 60, die mag niet gebruiken. Oeh. Oh, een luxury ball. Ah, een Gibble. Een Gibble, Gibble, Gibble. Inderdaad, een Gibble, Gibble, Gibble. Wauw. Grrr. Grrr. Grrr, let's go. Grrr, welke level ben jij? Level 1, oké. Nice. Nou ja, ik heb mijn mond. Nice. Lekker. Lekkering. Oké, dan gaan we maar een teampje bouwen. Goed, ik heb even een verhaal, hè. Ja. 2 weken geleden ging ik met mijn vriendin naar de stad toe. En ik dacht van, ik heb zo'n trailer gezien van Another Code. Ken je die game? Ja, die van die chick met die witte haar, toch? Ja, die. Ja. Dus ik zag die en ik dacht van, interessant. En die game, ik ging naar die gamewinkel waar wij ook de Pokémon games toen hadden gehaald, weet je wel. Ja. En hun zijn altijd best wel goed in advies en zo geven. Mm-hmm. Dus omdat ik niet zeker wist of ik hem wel wou, dacht ik van oké, weet je, ik ga gewoon vragen of ze wat kunnen vertellen over die game, zeg maar. Waar het een beetje op lijkt, et cetera. En op een gegeven moment, naarmate die aan het vertellen was, kreeg ik meer het gevoel van misschien is het toch niet helemaal mijn game. Mm-hmm.
Dus ik dacht van oké, nou, fijn dat je hebt geholpen, zeg maar. En toen ging ik verder kijken en toen zag ik Super Mario RPG. Ik dacht van, nou weet je, die wou ik altijd eigenlijk al een keer gaan spelen. Ik koop deze game wel. Dus toen had ik Super Mario RPG gekocht. Oh, fucking nice. Nu heb ik hem best wel veel al gespeeld. Ja? Ik heb 5 van de 7 sterren heb ik. Oh, dan ben je net zo ver als dat ik ben waarschijnlijk. Misschien nice. Net iets verder. Ja. Nice. Maar het is echt een hele goede game. Ja? Ja, het is echt. Ik ben elke keer aan het genieten. En elke keer heb ik ook het gevoel van. Oh, het is een beetje challenging. Want ik heb hem niet op easy mode gespeeld. Ik heb hem gewoon op normal mode gespeeld, zeg maar. Mm-hmm. En elke keer dacht ik wel van, oké, het is niet super moeilijk. Maar het is ook niet dat alles easy win is, zeg maar. Nee, klopt. Dus ik ben heel erg aan het genieten. Ik ben die serie ook aan het opnemen. Poch. Dus ik ben erg aan het vermaken. En misschien als de game klaar is, dat ik dan kijk of ik Paper Mario een kans kan geven. Wat is dit nou weer? De man, je was helemaal fuck niet direct en er was niks interessants. Nou ja, Paper Mario ziet er gewoon niet uit, zeg maar. Maar misschien dat de gameplay wel oké is, dat weet ik niet. Iedereen is allemaal lyrisch over die game, dus ik dacht van ja, dan zal het vast een goede game zijn. Het ziet er alleen gewoon niet uit. Ik zag toevallig vandaag weer een plaatje, een meme voorbij komen van Paper Mario. En ik van man, ja? Dit ziet er toch niet uit? Dat is het eerste wat ik bedacht. Ja, misschien pakt het jou gewoon niet. Maar misschien wel als ik het speel, daarom wil ik het wel een kans geven. Dat is wel echt ziek. Ja, dat zou ik echt heel tof vinden. Maar dan weet ik ook niet van, er zijn zoveel Paper Mario games. Welke moet ik dan eerst spelen? Ja, Thousand Year Door natuurlijk. Dat is de beste. Je kan ook de eerste spelen. Dat is dan echt. Maar zit er geen verhaal volgorde in, zeg maar? Nee, want dat zijn eigenlijk losse verhalen. Oké. Misschien dat er wat callbacks zijn naar andere Mario games, maar dat valt echt reuze mee. Okay. Ik heb kijken. Ja, zelf begon ik wel met het eerste deel toen ik ging spelen, maar die heb ik nooit afgemaakt. Okay. Maar ik zou daar niet mee beginnen, denk ik. Dus Thousand Year Door moet ik als eerste spelen van jou? Ja, dat lijkt me wel een goeie. Oké, interessant. En op welke console is die? Thousand Year Door? Ja. Op de GameCube en hij released eind dit jaar ergens op de Switch. Oh, dat is die game die wordt geremaked. Ja, dat is de game die wordt geremaked. Oké, want dan ga ik die niet eerst spelen als die toch geremaked wordt. Nee, misschien dat je een van die andere kan proberen. Ik weet niet of ze op de... Kunnen we al klimmen? Nee. Of ze de eerste al op Switch Online hebben, waarschijnlijk niet. Maar dat valt me ook wel tegen dat ze echt heel lang niet meer... goede games op dat ding hebben gezet, op dat online gebeuren. Ja. Ze moeten gewoon een GameCube gebeuren maken. Maar ja, als ze GameCube games nog gaan remaken, dan zullen ze niet zo snel een GameCube emulator doen. Of hoe nee, ik denk... Ja, de Virtual Console, ja. Nee, daar heb je wel een punt. Alleen, ze hebben inmiddels toch wel een GBA-console, of niet? Een Virtual Console. Ja. Ze hebben, nog geen Pokémon games naartoe gevoegd. Nee, volgens mij hebben ze niet eens Pokémon Pinball, Ruby en Sapphire überhaupt. What? Terwijl je denkt, nou ja, dat zou je dan op zijn minst wel kunnen doen als je nog geen Pokémon games hebt. Volgens mij hebben ze wel de trading card game, maar dat is echt Game Boy Color. Ja, volgens mij is er wel al een GBA-versie, volgens mij nog helemaal niet. Jawel. Ik weet het niet meer. Van pinball of nee, trading card? Nee, van allebei niet. Als in een GBA virtual console. Oh ja. Want we kunnen Minish Cap erop spelen. We kunnen Mario & Luigi Superstar spelen. Vast nog wel wat dingen. Maar dat komt even... Oh ja, natuurlijk de game van Jordi. Want als je niks... zeg maar als je met 4 man bent... En je hebt niks beters te doen, dan ga je dat spelen.
Het begint met een K. Nee. Met een K? Ja. Is dat die game die je altijd speelt als die zo ver voor staat of al gewonnen heeft, zeg maar? Dat is bijna elke game, maar goed. Ja. Kuru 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 in of zo. Dat zegt me echt niks. Moeten we nu naar die docks toe, ja hè? Ja, als je zeg maar met Kofu of zo hebt gepraat, dan moet je naar die docks. Andere kant, naar boven. Daar, ja. Maar ik was al een keertje hier naartoe gelopen, dus... Ja. En ik loop continu achter, dus nu mag ik wel een keertje... Jij wordt zo'n smarty pants. Ja. Nu mag ik wel een keertje even voorlopen. Mag dat, ja. Ja, want dan hoef jij een keertje niet te wachten op mij. Toch? Dat is wel lekker, Ring. Grote toto. Ja. Grote toto. Ja, je moet wel oppassen voor de donven. Voor de donven, ja. Of... Weet het ook weer? Iron... Ja, nee, wacht, jij hebt... Of ja, die andere dude. Ja, kut, hoe heet die ook weer? Loser Boy Saga. Nee, al deze is... Ik vind hem cooler dan Iron Hubble. Ja, ik ook. Eén van de weinigen. What the fuck, hij is sneller. Hoppatee! Kijk, hoppa! Je bent al aan het vechten! Yes! You like vechting? I do be liking vechting. Oh. Gelukkig is dit de enige trainer. En dat je daarna de gymleader kan doen. Dan zit ik nog net in het level limiet voor de... Hoe heet die? Mudbray. Oh ja. Yeah. Volgens mij evolueert hij ook. Kijken. Oh, net niet. Welp. Sucks to be me. Waar is je glider als je je glider nodig hebt? Volgens mij is de glider een van de laatste dingen die je krijgt. Nee, echt mokerzuur. In ieder geval kunnen we surfen. Yo, swaggeroony macaroony! Yes! Apologize. Can you get my wallet back? Nee. Zoek het lekker uit. Vuile tyfushond. Vuile tyfushond, indeeding. Indeedies, zit ook in deze game. Indeedies, juist. Indeedies nuts. Indeed my nuts, my boy. Nou, my boy. My boy. Floatseling. Pamaring. Oh. Sparking, jou de mama in. Floatalist, since you've been gone. Lekker. Oh ja, ik kreeg vorige week fanmail op werk. Fanmail? Ja. Ik werd uitgemaakt voor homo-clown. Homo-clown? Ja. Maar je bent helemaal geen clown. Ik ben ook niet homo. Oh. Dus ja, ik ben wel een homo sapien, maar... Ik denk niet dat hij homo sapien bedoelde. Dat denk ik ook niet. Nee. Maar dat, hij had het op mail gezet, dus ja. Wow. En hij noemde mijn andere collega's weer ongesteld. Dan vraag je er ook gewoon om niet meer serieus genomen te worden. Dan ben je gewoon fucking dom. Ja, nee, maar dat is ook gewoon zo. Maar hij betaalde wel, dus dat vind ik nog het mooie. Dat is wel heftig. Ik begrijp er helemaal niks van. Sommige mensen die, er gaat toch ietsjes mis met hun... Zeker, Ring. Maar goed, hij mag me best wel homo-clown noemen, want ik hoef hem toch niet aan te spreken. In ieder geval begon hij niet over KK dit, KK dat. Dus dat vind ik al een hele... Maar hij had het ook over dat we hem bedreigden dat hij naar de rechter moet gaan stappen. Of naar de rechtbank. Ja, ja. Maar dat is wel heel bijzonder, want wij dreigen niet dat hij dat moet doen. Wat zouden wij daarmee opschieten? Het kost alleen maar tijd en energie. Mafkees. In before hij jouw kanaal kijkt. Nee, dat denk ik niet hoor. Dat denk ik ook niet.
Ik weet ook niet eens meer hoe die heet. Zo interessant was hij, dus. Ik heb van Kovu gewonnen. Voor Kovu heb ik de bet gewonnen. Heb jij de bet gewonnen? Ja, ik ben zo'n smarty pants. Wow, that's Gym pretty test, good. You passed. You are now a super cool boy. Wow, that's what we all want to aspire to be. Een super coole boy. Ja, zekering. Zekering. Ben je al trouwens door Jordi gevraagd voor zijn nieuwe series? Nee. Niet? Welke series? Ik weet niet of ik het moet spoilerinoen, maar... Spoilerinoen, jij dan. Oké. Hij maakt zeg maar quizzes en dan krijg je 4 opties en jij moet raden wat de foutieve is. Oeh. En dan kan je verschillende onderwerpen. Dus hij had voor mij bijvoorbeeld... Ja. Had hij Yu-Gi-Oh! Kaarten en dan kreeg ik de namen te zien en dan moest ik raden welke nep was. Oeh, dat is interessant. Ja, en dan gaat hij kijken wat je score is en voor de fun is het. Was best wel leuk. Nu hoop ik dat hij mij wel gaat vragen, Ja, ik ben wel benieuwd welk onderwerp hij dan met jou... Kijken. Oeh, ja, ik denk dat ik dit wel aandurf. En anders ga ik huilen. Maar hij heeft het ook al met Harm heeft hij dus al een quizje gedaan. Ja. Alleen Harm deed het echt heel slecht. Oké. Maar zijn onderwerp was Digimon, dus ja. Dat wordt best wel lastig. Maar ik straks een Metabot ding of zo, weet je wel. Kan. Dat zou zomaar eens kunnen. Ja, maar ik weet niks van Metabot. Nou, maar bij mij pakte die Yu-Gi-Oh! En daar weet ik nog wel wat van. Maar ook omdat ik zo'n project met hem heb gedaan. En voor sommige vragen had hij ook Paddy gevraagd. Oké. Okay. Dus, en ik dacht dat hij ook had gezegd dat hij wat met Paddy had gedaan. Maar ik weet niet 100% zeker meer. Want het was volgens mij vorige week woensdag of zo. Nou, ik hoor het vanzelf wel. Ja. Speaking of, ik ben met een andere server doen we een Pokémon Showdown toernooi. Met, dat is die server waar zo'n man en zo in zit. Ja. Ik zat in de losers bracket. En toen moest ik 3 matches achter elkaar spelen in de losers bracket. Ja. En ik heb ze alle 3 gewonnen. Ja. en een van die mensen waar ik tegen moest was degene die mij had ingemaakt in de gewone bracket. Lol. Dus ik had hem even poepie laten ruiken. Hoppatee. Daar was ik wel blij mee. Het is alleen jammer dat ik geen six sweep kon maken. Dus ik had op een gegeven moment had ik een Dunsparce met Eviolite. Yeah. En ik had of een Coil gedaan. En ik was op een gegeven moment gewoon voor mijn attack defense... En accuracy stat op max. Nice. Ik kon bijna alles sweepen. Volgens mij had hij me met... Door 1 ding had hij me ingemaakt, dacht ik. Dat is dan weer een beetje sadding. Ja, it is what it is. It is what it is. It is what it is. Gym leader Kovu. Hij eet heel vaak. Kogan. Oh. Kovu. Wat is Ko? Ko? Wat? Ko? Wat is Ko? Wat is Ko? Hoezo? Omdat hij heel veel Ko eet. Dus nee, ik ben benieuwd hij eet heel veel tofu. Oh! Kovu eet een hele hoop tofu. Oh, ik verstond Kovu. Ik denk, huh? Oh, dat heeft veel damage! Oh my. Is Spark is... 100% accuracy? Ja, als je op I drukt, dan kan je het ook zien. Maar... Veluza is verleden tijding. Veluza is gone. Oh, Mike is ook gewoon weer Pokémon MMO aan het spelen. Nice. Oh, maar Paddy die speelt Lethal Company. Met Simon. Huh. Oh. Met Simon. Nee, doet hij dat niet met... Oh ja, wacht, Simon. Ik dacht Sander. Dat hij met Sander. De neppe Sander. De neppe Sander, ja.
Aerial Ace. Wie kan er Aerial Ace? T-Wolf? Ja, daar zeg ik geen nee tegen. Krabominable. Oké. Okay. Dat is Krabominable. Krabominable. Oh, juist. Wauw. You can really dance. Wauw, you can really dance. Nou, ik denk niet dat ik heel lang hoef te wachten op jou. Nee, ik ook niet. Ik denk dat jij ook zo klaar bent. Nou ja, ik moet zeggen, ik heb heel veel mazzel dat ik 2 grass types kreeg uit de surprise trade. Dat had ik eigenlijk niet verwacht. Dat heeft zeg maar wel geholpen. Ja, ja, ja. What the fuck, hij doet slam? Deze boy heeft toch ijshamer? Ik snap Pokémon soms echt niet. Kijk, zo, Hornleech. Doet gewoon weer slam. Wat een loser boy. Wat een loser boy, inderdaad. Nou, dat was Gym 4. Easy win. Trevenant sweep. Maar goed, nu komt het ergste, want nu moet ik weer tegen jou. We doen de cage match de volgende aflevering. Oké. Dan kan ik nog even rustig ademen. Precies. Je mag alleen niks meer aan je team doen. Ja, dat is waar. Dat is wel sad, maar ja. Dat zijn de regels. Nou, nu moet ik heel vaak op A drukken. En terwijl ik op A druk, dan pak ik gewoon even mijn handige Haribo-tonnetje erbij. Je handige Haribo-tonnetje? Ja, en dan pak ik zo'n Haribo-kersje en dan stop ik hem zo in mijn mond. Ja. Lekkering. You do be eating cherubies? Ik eet wel een cherubi, hoor. Great. Yay. Lekkering. Oh, daar ging Palmo. Oh. Dat was je niet ook met Palmo een cage match gewonnen? Nee, ik heb Palmo nog niet gebruikt. Oh. Oh nee, het was alleen Bob en Jumpluff. En een Zoomeril. Lekker hoor. Jee, we hoeven niet tegen de rival te vechten. Maar na de volgende gym moeten we dat wel. Dat is best wel kut. Cutting. Inderdaad, ding. Ik zit nu wel te denken, ik had eigenlijk nog wat meer XP candy moeten farmen tussendoor. Ik heb nog wel wat, maar ik had wel wat meer kunnen hebben. Ja, ik ben blij dat ik dat heb gedaan. Nu zeker nu ik weer een Pokémon kwijt ben geraakt. En misschien zometeen nog wel een. Kan het zomaar zijn dat ik even snel moet levelen. Ja. Dat is soms ook nodig, helaas. Labyrinth. Want ik hoopte eigenlijk ook met een Palmot, zeg maar, fighting type te hebben voor de normal gym. Ik weet niet of dat de volgende is die we gaan doen, maar dat dacht ik. Ja, ik denk kijken, want de volgende laagste level is de Poison Team Starting. Okay. Dus de hoogste is level 33. En daarna. Oh, we mogen nu level 40 Pokémon, hè? Ja. Nice. Dus dat helpt al wel. Met trading. Zeker, Rank. Ja, ik denk de Poison Team Starting. En dan kunnen we weer een gym doen. Nice. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Vergeet zeker niet even te abonneren en natuurlijk naar de Twitch te kijken van Nandoing. En de volgende aflevering beginnen we meteen met een cage match. Waar ik maar uit 5 Pokémon kan kiezen omdat ik helaas een Pokémon ben verloren. Tot de volgende keer. You.